Je bent op de modevakschool in Bakhuizen en de modevakschool bestaat 85 jaar dit jaar. Kijk, als ze over de strepen zitten en dat is toch niet zo nauwkeurig als wanneer je gewoon over je tekening naait, hè? Nee, ja, dat kan ook. Snap je? Ja. Kijk, het is katholiek opgezet. Dus toen, ik heb hier ook de opleiding gedaan nog bij de zusters. Nou, dat zijn we niet. En toen begonnen we nog, als de dames binnenkwamen, moesten we eerst nog even bidden. Het lijkt me altijd mooi daar, om naaien te leren. En iets had ik dat net leren. Ik had net op de school geweest, we hebben handwerken hier. Maar ik zeg wel, hoor vrouwen die dat kon. En toen dacht ik, nou, dat wil ik wel. En, dus ik ben op oudere leeftijd begonnen met het naaien. Kijk, een mensenlichaam door de jaren heen verandert de kledingstijl wel, maar het lichaam niet. Dus eigenlijk de technieken, die veranderen eigenlijk niet zo. Het interesseert mij omdat er zoveel in zit. Ik leer alle keren weer wat oors. En om inzicht te krijgen in al die patronen en zo, dat vind ik een hele kunst. Je doet het niet samenleven. Nee, dat denken sommigen soms wel, maar het is ook een vak natuurlijk. Ja, Ja. ja. Nou, kijk, je hebt slechte en goede timmermannen. En je hebt slechte en goede coupeuzes. En ik denk dat wij wel tot top behoren. Ervaren. Ja, ze zijn wel ervaren, ja. Een vriendin die zat hier op Naarden en die zei, kom ook. Nou, toen ben ik ook gegaan, zo leer je mensen kennen. En dat is dus heel belangrijk. Vind ik hoor. Ik ben niet zo heel best in naaien, maar ik leer het goed nu. Nee. Maar dat is de hulp van Janneke en van Betty natuurlijk, hè. Die staan altijd paraat. Zolang het wij droog in kunnen, gaan we droog. Ja, kijk, is er nou iemand met heel veel talent en die een stuk jonger is dan wij en die zegt, goh joh, ik zou ook wel graag bij jullie willen werken, dan kom maar op. Maar het is meer liefdewerk oud papier. Je wordt er geen huiseigenaar van, dat niet. Nee, nee.